Allee, kijk zo naar IMT. Ik ben Mark en ik ben hier vandaag met Brood en Tegenstreden. Dit is vandaag de laatste aflevering die ik ga maken. Dat gaat dus betekenen dat ik in deze hele lange aflevering gelijk de Dragon Slayer quest wil gaan halen. Dus ik ga gewoon eventjes een beetje dit volgen, hoe ik dit moet doen dus. Nou ja, ik moet dus beginnen volgens mij bij, nou ja, hier. Even zien, Spectre Guildmaster in de Science, de Champions Guild. Greetings, Bold Adventure. Welcome to the Guild of Champions. Champion completed. Oké, waar is die gozer? Hier. Greetings. Can I have a quest? Rune armor. Ja, want ik heb alle items. Het gaat me dan wel eventjes standig lijken om nog eventjes aan het einde wat ik deze items weg heb. Dan gewoon nog eventjes meer tuners gaan halen, maar even kijken. The Maker of Rune Armor. West of Edgefield. Oké, dan moet ik naar Edgefield toe. Ik vind ook gewoon fancy hoe ik zo'n roze cape heb. Heel fancy, joh. Even zien, West of Edgefield, volgens mij moest hij hier leven. Precies onder de, of boven de loodstone. Dat zal natuurlijk, ja. Hier heb je die suit of armor. En hier heb je die man. Good day to you. It's a fair trade, my friend. Play buddy. Guild Master of the Champions Guild told me. I give you a quest as let you wear my rune plate mail if he slay the dragon of Krandor. That sounds like fun. Nou, weer naar de Guildmaster. Dus even weer een lekker veelheid teleporteren dus. Ach ja, teleporteren gaat makkelijker dan hele end gaan lopen. Even zien. For more detailed instructions. Cultmaster, greetings. And he gave me a quest. Defeat the Dragon of Krandor. Thirty years ago, Krandor was a thriving community with a great tradition of mages and adventurers. Many Krandorians even earned the right to be part of the Champions Guild. Went too far, however, he descended into the volcano in the center of Krandor and woke the dragon Elfarch. She has a scar down the side, damn. But the dragon still won the fight. She emerged and laid waste to the wall of Krandor with a fire breath. A trio of wizards who use magic to escape Talzar, Lozar and Melzar. Get to Krandor. Protection, nou ik heb al een schild. Oké, I'll get going. Dus nu moet ik dus even gaan kijken wat ik nu precies moet doen, want ik heb niet. Maar ik had dat toch al? Oké. Find the right ship. Wat is erin? On the Dragon's Breath. Nou, die heb ik toch al, maar oké. The map was split into three pieces by Melzar, Talzar and Lozar, the wizard who escaped from the dragon. Oké, dat is die kasteel. En daar moet je die, volgens mij die,
Les de Demon verslaan of zo. Volgens mij is dat alles. Met de Dragon Breath Shield, ja. Even kijken. I will need to find a metal crane or a ship, a captain to take me there and some kind of protection against the Dragon's Breath. I can get a key. Nou, ik ga eerst wel even wat andere dingen fixen, denk ik. Stolen bij een goblin van de Goblin Village. En die zit volgens mij in de Potsarim cel. Wacht, had ik daar. Oh nee, daarvoor moest ik money betalen. Nee, dat klopt. En nou, wanneer we daar zijn, dan kunnen we gelijk ook eventjes kijken of die schip toevallig nog te koop is. Kunnen we dat gelijk even doen. Oké, we zien. I like to bow you. Yep, sounds good. Top, nu heb ik gewoon een schip gekocht. Ik kan gelijk eventjes dingen repareren, lijkt mij. Nou, dat was dat. Can you sell the ship to the grand off? Volgens mij, ja, in Drenum Village, dat is volgens mij ook wel eentje. Maar ik moet volgens mij eerst nog eventjes zien naar de cel toe. Daar die een van die map pieces te halen. Dan heb ik dat gelijk ook alvast geklaard. What you want? Top. Nou, dat is al één deel. Hidden and only the oracle on his mountain. Oké, ik ga eerst even richting Drain of Village om die kapitein even te fixen. Oké, dan gaan we richting hier naartoe. En we moeten volgens mij in één van de huizen zitten. Ik weet niet precies welke, maar... ik ga gewoon met deze beginnen. Talk to Ned. Misschien kan hij al wat helpen. Talk about something else. They say I'm too old. Grandor. Oké, dus we hebben nu ook al een kapitein. Dus nu moeten we nog eventjes richting de Oracle om dichtbij Edgeville volgens mij in de buurt van de Ice Mountain, ja. Still need to find a captain for my ship. Ja, daarvoor hebben we dus die map nodig. Oké, dan gaan we dus eventjes richting de
Oracle, dan een Guildmaster om even de key te krijgen. En dan kunnen we dan gelijk nog even Melsus Mace in. En daarvoor ga ik waarschijnlijk wel eventjes een wiki gebruiken. Vanwege dat die Mace natuurlijk wel een doolhof is. En het is natuurlijk niet zo makkelijk om er doorheen te gaan. Oké. Volgens mij moeten we hier dan naar beneden. En daarvoor hadden we volgens mij die Wizard's Mind Bomb nodig. Even kijken, misschien staat er wel op de world map. Oké, dat is hier. Daar ergens. Ik kom vast wel tegen hier ergens. Baby Ice Vent. Ja, daar heb je orakel. Nou. This is what you need to know. You must use the following stuff. Drink used by your mage. For more than change to sheep, then a small person cage. Okay. Is that in deze deur? Hatchway? No. Oké, ik ga even opzoeken waar ik dat precies moet gaan vinden. even kijken. Oh ja, bedankt. Berichtjes. Dragonslayer. Travel door de Ice Mountain, Westfield, Northern Falador. Ja, de items die heb ik al. Venture down into the Dwarf's Mind. Oh, ik weet waar we naartoe moeten. Omdat ze met een riddle aankwam. Oké, waar moet ik dan precies heen? Just north of the scorpions. Oké, dan moeten we hier naar binnen volgens mij ergens. Als we hier maar gewoon naar beneden gaan, dan moeten we wel ergens komen. Oké, waar zeiden ze dat het was? In de northeastern part. Oh, daar. Ja, hier. De Magic Door. Oké. Use other items on the Magical Door. Oké, dus dan moet ik deze gebruiken. Deze. Crayfish Cage. En de Silk, als het goed is. Echt een hele rare... deeltes van items. Open the chest. En hier moet volgens mij de tweede deel van de... heel en blablabla. Such chest. Map piece in the chest. Nice. Dus dat betekent dat we nou deel 2 hebben. En nu hoeven we eigenlijk alleen maar naar Melsa's Maze. Daarvoor ga ik wel even de wiki gebruiken. Oké, Maswell's Maze die zit in Remington, dus we zien gewoon richting Port Sarim. Via Port Sarim dan kunnen we wel verder komen. Het gaat nu al heel goed, vind ik al. Hoe lang zitten we al in deze aflevering? Al 15 minuten. Al. Dat valt nog wel mee.
Kijk, Melzar's Maze. Oh nee, wacht. Ik heb eerst nog die, die key nodig van de Champion Cult Master. Ja, hier. Oké. Oké, okay, daar hebben we de key. Dus nu kunnen we richting Botsrim. Nou kunnen we naar Melzar's Maze. Ik denk dat Melzar's Maze wel het lastigste gedeelte is. Gewoon vanwege dat het een dolhof is. Dat is af en toe nog best wel annoying. Oké. Oh. Open de deur. Oké, okay, maar ik moet zombie reds killen als het goed is. Terwijl ik de rode key krijg. Oh. Oké, okay, dat is de rode key. Open de northwestern door en proceed up the ladder. Open de northwestern door. Dus deze door als het goed is. Ja. Yeah. Dan deze ladder weer omhoog. Nou moet ik een ghost verslaan. With a cape, with not a hood. Ik denk dat het maar gewoon slachten wordt. Dan kom ik er vanzelf wel tegen. Ik denk dat het deze is vanwege dat hij wel lijkt of een cape heeft. Of toch niet, dan is het deze. Ja, die was het. Oké, okay, nou, waar moet ik die key? Het door de middel door, second from the north, on the eastern wall in de klank te leren. Tweede van het noorden, dus deze moeten we hebben. We moeten hier weer de ladder omhoog. We moeten hier volgens mij een skelet... Oh. Kapot maken. Skeletons in it. To obtain the yellow key, kill the skeleton with a round shield. Oké, okay, dit is een ronde schild. Kijk welke heeft een ronde schild. Jij daar. Oké, weer een key. Zijn botjes pakken. Even kijken, en waar moesten we dan heen? Use the key on the southwestern door and keep climbing down the ladders until you reach the basement. Oké, zuidwest is deze deur als het goed is. Moeten we hier een ladder vinden? Naar beneden te kunnen. Hier kunnen we dus helemaal naar beneden, naar de basement. Ja.
Zijn die zijn al behoorlijk ver in deze maze. Oké, en nu moeten we even zien wat we moeten doen. Oké, de basement contains two zombies. Een leuke autograms. There's no way to tell which zombie holds the key. So kill them until you receive one and then proceed through the blue door. Dus gewoon eentje mappen en dan kom je er vanzelf al tegen. Oh, die heeft hem. Oké, blue door. Oké. Je drops de magenta key, use the key. Oké, dus nu moeten we deze gewoon zo verslaan. Smel daar. Let me drink my tea in peace! Oké, nu door de magenta deur heen. Key. Is a lesser demon who drops the final green key. It is weakened and older less. Lesser demons, although it still uses magic attacks. Oké. Okay. Deze is wat zwakker. Kom hier. Hallo. Het is maar goed dat ik wat vis mee heb genomen. Het is toch maar goed dat ik wat tunas mee heb genomen. Best wel easy. Oké. En dan kun je ashes. Kunnen we ook even mooi gebruiken. Oké, nu moeten we door de groene deur en dan weer naar boven. Als ik het goed heb. We moeten eerst deze kist openen. Lijkt me misschien wel verstandig. Find a map piece. Nou, nu hebben we alle map pieces. Dat is nice. En dan gaan we eens even zien. Oké, nu moeten we volgens mij naar de captain weer toe in Dragon of Village. Als ik het goed heb. Oké, okay, ja, en dan moeten we naar Elfarch. Dus gelukkig zit hier ook een bank in de buurt. Dus die kunnen we dan wel goed gebruiken. Oké, even deze deur openen. En dan naar net. Hallo. There you go. Top. Hij heeft nu dus de ship pieces. Dan gebruik ik de. Of dan duw ik de key in mijn bank. Dan kunnen we de rest gewoon eventjes gebruiken. Om meer tuna's mee te nemen. Gewoon al. Oké. Dus nu kunnen we naar Port Sarim en dan kunnen we richting Kredorp. Oké. Nou, I'm ready. Ready to kill over Elbarth. Ik heb een boy Jenkins. Net, kom maar hier. No matter how long I live on land, a ship will always seem better. Are you ready to depart? Ja, helemaal ready. Ik heb echt gewoon heel wat eten mee. Dus daar gaan we. Naar Krandor. Spray on my face once again. Uh-oh. Yep, it's the dragon. Crash.
hallo. Oké, we zijn nu op Kandor, dus nu moeten we naar binnen. En dat zal wel helemaal bovenin zijn. Eerste keer in de lange tijd dat ik weer op Kandor kom. Ja, ik hoop wel proberen dat hier niet zoveel te doen is. Oh, hallo. Even een bots giant verslaan, zo te zien. Oké, volgens mij moet de ingang aan deze kant zitten. Oh my god, die mensen die in die hoop komen is. Enter hall. Ja, daar moeten we naartoe. En daar heb je hem. Elfarch. Oké, voordat ik wat ga doen, of voordat ik naar die draak toe ga, ga ik eerst eventjes een deur aan de andere kant eventjes openen, want dan kunnen we makkelijker via Karamia richting die kant op gaan. Kijk maar, hier is een wall en die kun je dan openen. Oké, toppie. Kandor Secret. Daar kunnen we nu ook tegenwoordig mee door. Climb over wall. Let's begin. Elfarch. Oh god, die doet veel damage. Oh ja, misschien wel verstandig om even mijn prey aan te zetten. Prayer. Magic. Oh fuck. Nou, kom. Eten. Oké. Oké, ik moet wel even blijven healen, want dat is wel even verstandig. Oké. Ik nog 6000 levens ongeveer. Ik moet wel een beetje blijven duren, lijkt mij. Shit, mijn prayer is uit. Okay, gewoon blijven healen. Oké, ga ik binnen, hopen. Ja, ik ga dit volgens mij nog bij binnen ook nog. Yes! I killed it. Gelijk de hoofd aftrekken. Woehoe. Nou, die doet niet meer. Oké, laten we nu maar richting Karamia toe gaan, want het is niet echt veilig hier. Nou, ik heb hem wel verslagen, dus dat is wel heel fijn. En hoeveel tijd? In 30 minuten. Nou. Ik gewoon de hele quest ongeveer completed. Oké, nu moeten we weer naar Edgeville. Ik ben ook gewoon door al mijn tuna's heen. Maar ja, ik heb wel nodig. Oké, mannetje, kom maar hier.
Nice. I've done it. Woohoo. Hey, ik heb nu al een bloedroom play party. Nou, dat is in ieder geval heel erg fijn. Dat betekent dus dat deze serie nu in ieder geval helemaal klaar is, omdat ik de Dragon Slayer quest, nou ja, compleet heb gehaald. Dus dat is heel erg fijn. Nou ja, ik heb dus nu ook, zoals je ziet, ook een Rune Play Body gekregen. En ik ben nu ook een lekker combat level hoog. Of ik ga nu deze aflevering afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef een like en abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik volgende keer weer. Later.